Welkom dames en heren bij de gratis apps, een video waar we eigenlijk altijd leuke apps proberen die je gratis kan downloaden voor je Android of misschien ook wel je iPhone. En we gaan dit keer een Olaf spelletje doen. Ben je benieuwd? Kijk verder naar het intro. Okay, people, let's go to work. En het spel van Olaf heet Freefall en is natuurlijk een Disney spel. Ik heb gewoon de hashtags Disney ingevuld bij het zoeken in de Play Store. En we moeten onze leeftijd invullen. Nou, zullen we gewoon eerlijk erover zijn? 24. We gaan door. Frozen. Freefall. Ik heb het spel nog nooit gespeeld, dus ik kan ook niet zeggen of het goed is of leuk. Ik ben gewoon heel benieuwd. Ja. Jullie hebben dat ook wel, als je een app download. Maar je weet niet zeker of die leuk is. Je Daily Reward. Tap een ijsblok. Nou, deze doen. Nou, we hebben één bezemsteel. Op zich is dat wel leuk. Vergeleken met al die hartjes. Lijkt het best wel een goed item. Ik weet niet wat het kan, maar... Dit is de mapkaart. Het ziet er heel groot uit. Echt heel groot. Reach the target score before your run moves out. Oh, dit is wel een heel leuk spel. Vind ik zelf. Oh, wat leuk. En ook helemaal in het Frozen thema. Wow. We krijgen een keiharde boost, joh. Ik weet niet wat er gebeurt, maar ik mag niet eens zetten. Hij doet alles automatisch. Ik doe echt helemaal niks, zeg maar. Amazing. Ja, ik heb maar één set gedaan, zeg maar. Voor mij stond het helemaal geprogrammeerd. En we hebben serieus het eerste level gehaald met één move. Nice. Natuurlijk is level 1 altijd makkelijk. Maar ik denk dat dit wel een beetje de Bejeweled is van Frozen, heb ik het gevoel. En deze doen we ook. En ik vind deze, want die heeft 4 punten. En kunnen nog meer doen. Mensen, zien jullie dingen? Ja, je kan wat dingen zien zetten. Dat is altijd zo hinderlijk. Als je dan zeg maar een video kijkt en dan zie jij wel een zet, maar die zie ik weer niet. Ik weet hoe dat voelt, zeg maar. Dat is echt heel erg vervelend. Zo! Nou, die punten... Ik wou net zeggen, heb ik mijn target nu niet gehaald? Zo, dat was best wel hoop scoren trouwens net. We gaan eens door naar een hoger level, mensen. En we zijn in level 6 aangekomen. Ik weet inmiddels dat die bezem de ijspik is. Dus misschien dat je dan ja, bepaalde objecten kan wegschuiven of zo. Ik weet het niet precies. En we hebben hier... we moeten voor het eerst gewoon... Zeg maar zonder hints en zonder aanwijzingen... Moeten we het gaan spelen. Wow, ik weet niet of ik het kan hoor. Tap die ice pick, then select any crystal. Oh, het wordt nog steeds uitgelegd. Echt niet normaal. Level 6 en dan... Oké, je kan dus... Oké, ja, we gaan dus echt echt free is dit, hè? Nou, ik heb het wel een beetje door. Het wordt echt hele grote vlakken, zie ik hier. En dan in één keer het hele bord... Nou, dit was het, zeg maar. Het is echt een heel makkelijk spel, lijkt het een beetje in het begin, hoor. No more moves. Oké, je kan dus als je moves klaar zijn, dan gaat hij iets shuffelen. Alle objecten door elkaar doen, dat je wel weer kan zetten. Oké, netjes. Wow, nou, target is gehaald, dat is mooi. Krijgen we dan nog extra punten? Freefall. Nou, dan weten we zeker dat we het hebben gehaald. Je merkt wel dat het level al iets moeilijker is dan de vorige, dat wel. Dus ik denk, als er zoveel levels zijn die je net zag op de mapkaart, dan wordt het best wel een lastig spel, denk ik. Dus dan mogen we best wel blij zijn dat er wel wat makkelijke levels zijn in het begin. Eigenlijk. Play Summer Levels. Oh, je kan Summer Levels spelen. Ik ga eens kijken wat dat inhoudt. Wow, dit is gaaf. Oh, wat leuk. We gaan zo Summer Levels spelen. Kunnen we dat spelen? Natuurlijk wel. To unlock Summer for free, you need to finish all 285 levels. Oh, we kunnen dit dus niet spelen. Aangezien je dus alle vorige levels moest unlocken de winter. En zo verdient het spel geld. Nou, dat is op zich wel netjes. Nou, dit was de Frozen app. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Het heet dus Freefall van Frozen Disney. En laat het weten in de comments of je het ook een leuk spel vond. Of je het niet te simpel vond. Maar het lijkt me best wel leuk om gewoon je tijd te voldoen. En alle levels te halen. Dan heb je ook nog de Summer Levels. Ik zag nog Halloween Levels. Dus deze game wordt gewoon nog goed geüpdate. Zeker weten moeite waard als je een beetje Frozen liefhebber bent. Vergeet de video niet te liken. Een thumbje up. Dat zou heel tof zijn als jullie dat willen doen. En vergeet ook niet te abonneren op mijn kanaal. Dat kan hier in het midden van het scherm. Nogmaals bedankt voor het kijken. En tot de volgende video met gratis apps. Doei doeg!